Hallo, vandaag ga ik laten zien hoe je in Farming Simulator 2013 geld kan toevoegen en vervolgens kan gaan gebruiken. Dus eerst ga je naar je documenten toe. Daarna ga je naar My Games. Ga naar Farming Simulator 2013. Open je de savegame die je wil veranderen. In mijn geval is dat savegame 2. Dan open je het bestandje Career Savegame. Dan zoek je naar money, die staat hier. Standaard staat er 12.000, maar het kan best zijn dat er bij wat anders staat. En ik ga dat nu veranderen in 1 miljard. Dan ga je naar bestand opslaan. Dan sluit je alles af, dat is heel belangrijk, anders kan het zijn dat dit niet meer doet. Oké, nu kun je Farming Simulator opstarten. Zoals je hier nu al ziet, heb ik nu 1 miljard dollar. Nou, dan start je het spel op. Je kan trouwens zelf het bedrag bepalen en je kan het ook zo vaak weer opnieuw doen als je wilt. Stel je geld op, dan kun je het zo weer opnieuw doen. Dan druk je op start. En zoals je ziet heb ik nu 1 miljard dollar. Nou, dan ga ik even de shop openen. Dan koop ik een paar van deze trekkers. Druk nu een paar keer op het af om te kopen. En zoals je ziet, kun je het gewoon gebruiken. Nou, vond je het nou een leuke video? Druk dan vooral op de like button en vergeet ook vooral niet te subscriben. Doei!